Zonder actie is maar een droom. Actie zonder visie is tijdverspilling. Visie gevolgd door actie brengt een land vooruit. President Santokhi roept internationale leiders op om investeringsmogelijkheden Suriname te verkennen. Bij de opening van de International Business Conference 2025 op dinsdag 4 januari riep president Chandrika Prasad Santokhi internationale bedrijfsleiders op om samen te werken met Surinaamse beleidmakers en experts. Het doel is om investeringsmogelijkheden in sectoren als energielandbouw, infrastructuur en technologie te verkennen. Onze regering, in samenwerking met CITA, is klaar om uw investeringstraject te ondersteunen en succes te verzekeren, aldus de president. De driedaagse conferentie in Azuria High-Rise brengt meer dan 500 delegaties uit 25 landen samen. De focus ligt op de handel, beleid, energie, infrastructuur en regionale samenwerking. President Santokhi benadrukte dat Suriname als het meest beboste land ter wereld een koolstofnegatieve natie blijft en zich richt op de hernieuwbare energie en duurzame ontwikkeling. Ook wordt er geïnvesteerd in digitale transformatie voor grotere efficiëntie en concurrentievermogen.